In Starum. De hele dag hebben we erop wachten. Maar wat giet het hier mal op Starum bij de IJsselmar. Goeien en welkom bij het Scootjesjournaal. Dat ik warm met jou misschien wel. Met Piet Paulusma aan tafel, Age Veldboom over de geschiedenis van de SKS en Pieter Brouwer over de eerste weken. Maar eerst meer waar op Starum. Hoe zit dat? Ben je nog scootjefans? Yeah! Ik hoef geen knoop te leggen vanzelf, want daar begin ik niet aan. Piet, dit is het hechtepunt? Ja, dit is waar het om draait eigenlijk. De Stwarm, de krijgt Jochen, betekent misschien wat zien in uitzitters. Ja, dat jouwt een groot probleem. En dat scoort tussen 12 en 3 komen. Dat is om 3 uur je kwam. En dan wat jij er in het verderop in het zuidwesten. Ja. Hoe vaak komt dit nou voor? Want dit ken ik net. Ik wil haast elke simmer een simmerstwarm. En dat komt ik mooi terug de extremen. De extremen worden steeds groter. En die hebben dit soort situaties bij. Ik wil naar binnen. Nou best, maar bent alweer eruit. Ja, we binnen toch alweer. Nou, we gaan gauw naar binnen. Maar van de morgen waard er al druk praat over het waar wat er nou is. Piet, we gaan naar binnen. Reportage. Goedemorgen allejaar. Het gaat eigenlijk maar om één ding, kan zielen. Als wij 11 uur starten, vind ik het gewoon heel krap. Nou, het is de KLM vluchten annuleerd. Vanwege de harde wind vind ik het al een beetje te gek om dan de scootjes in ons heen. Maar dus wat mij betreft, ik ben er zelf eigenlijk wel uit. Ik hield er al net een goed gevoel. Jongens, wat mij betreft, dan is het kappa. Ik viel mijn jaren brood, ja. Ja, dat meer en meer al. Ik zeg, om 4 uur vanmorgen trouwens weer ik al wat brood. Maar net van de drank, maar gewoon van dat je al in het waarschuwen van jeetje, hoe komt dit? En dat alle waarbruggen eigenlijk al een beetje op één lijn zitten. Nou ja, dan wordt het gewoon krap. Het werd gewoon te krap om een goede wedstrijd te organiseren. Zo'n uur of 12 zo de wind eruit gaan. En dan heb je geen idee wanneer het begint. Dus dat kan je alweer 1 uur, half 12. Als het begint het heel erg snel. En dan ben je machinaal naar binnen gaan. Ja, dat risico durven ze net om. Zelf ben ik er net happy mee. Gaan we nou eens morgen zien? Nee. Waarom niet? Nee. Wij willen dat wij willen net. Wij mijnen het niet op snijzielen, dus waarom zeggen we dat waar? Tiesje maar in wat zijn zielen. Ja, het is vreselijk jammer. Dat is hier net zo besteld, maar dat inhalen wordt natuurlijk. Maar ja, het is voor u dat gewoon hartstikke jammer. Ten eerste, ik wil wel de grootste tribune van Nederland was maar van het goedje zien. En ja, dat het dan trok is, dat is goed beroerd. Ja, nu 2 dagen niks doen. Rust. Is dat belangrijk? Nou, die wilden dit je nou krek zeggen, die vallen nog wel ta als we het vergelijken met hoe het nou is. Het moet duidelijk wezen, we nemen op dit moment het programma op. Het is wat jeder op de midden. En het hoogtepunt komt er nou dus hier op Starum. Man, Age, Pieter en Piet. Teleurstelling toch, dat het wel net rogiet op Starum, Pieter? Ja, dit is hartstikke jammer. Ja. Het is gelukkig dat het nou zo waar is. En dat het uitkomt eigenlijk. En vanmorgen weet natuurlijk weer wat heen en weer. Maar het is wel mooi dat het nou zo is, want dan weet je zeker dat het net kan. Ja, we weten nou echt zeker Age, het kon net. Nou ja, de wind kan je toch zien reven, maar hier net. Maar het komt altijd bij die dikke golven.
En Ja. dan kan je een skip net meer sturen, dan is het onverantwoord. Ja. Dus, Ja, ik moet zeggen, om 11 uur hebben wij even met de speedboot op IJsselmar West toe, wie het al gigantische wegen. Dus ja, het bleef spietig, Piet. Ja, ik vind het ik heel sneu, want ik denk dan bij mezelf, als het nou de Aroen hier en zus hoe vaak we bestaren het minder waarhand had, dan is dat gewoon heel sneu. En nou zit ze op sneur. En het is werken. Ze maar dus vandaag een ruilie. Misschien dat helpt. Ja. Ja. Nou wordt er net zieltjoerd, maar op Starem verzinnen ze dan wat. Waar terug die skippers dan toch nog een beetje in actie komen kunnen. Dus is er bij de Kaap hier in het centrum, hier is er wat betocht. Wat weet nou, ankersmieten en... Nou, zie maar even. Graag de man van Amstelbeheer. Vorige week grote foto in de krant, een grote muur van elke krap Amstel. En dus Heineken de sponsoren wel, dat moet toch niet gek. En hij komt eraan hoor. Of we gaan touw gooien? Anker. Ja, wat was dat? Touwgooien? Ja, je touw gooien. Nou, draagt me aan de vrouw van de kamer. Staat op het beeld. Ik voel al eerst bij twee keer terug. Hij zegt het alleen. Ja, maar ik zullen met een 45 seconden hand maar één voor alles. Ik ben hartstikke goed de handen aan. Niet alles in de spier doen. Daarop kunnen we gauw slieren, hè? 7 minuten. Dat is wel heel erg visserijdagen en dan een beetje een voorweken. Yes, 1 minuut 48 maar liefst. Een hartstikke beste keer. In de openingspunt, maar dat kan net al een keer. Nou ja, hier is toch wat te dwaan. Ik wil toch even weer omkomen op de manier van beslissen. Juist er wat, eigenlijk is al dagen bekend dat er Joet een soort wien verwachten wordt. Dan wordt er zijn juist de om 11 uur lees, maar manier om 8 uur Joet dus wordt er beslist. Hier kan ik zeggen, wij besluiten dat wij morgen om 10 uur zielen. Joet om 10 uur. En dan kun je het altijd nog wel lassen. Of is dat moeilijk in te schatten? Ja, nou ja, de bedoeling wie om alle woorden te beginnen te zielen. En dan haast de marge van wanneer komt het. En ik hier het verwachten tussen Tolbe en Treien. Nou, het is nou 3 uur, het is om 3 uur ik kwam. En dan zit daar de marge tussen, dan kan ik wel eens wat jaren komen. En dan staan maar alles op de marge is. En we wisten al dat een pad van de maar al de wien te pakken had. Ja, dan kun je nog zo volle bollen, maar als dan ik nog ruimt en dan krijg ik nog buien, dan komen de mensen ik net. Ja, maar hier juist ik zei ze kind 10 uur starten, dan hier het nog kinderen misschien. Dat is bij de commissie. Ja, wat vind je ervan? Nou, dit was eigenlijk, denk ik, dat Pieter vanmorgen nou we naar je kaarten had, denk ik, van Juster, dat ze daarom ook dingen hebben. En dat ze toch van nou, dan kunnen we nog op het even misschien nog wat meer bezien van wanneer het komt, zeg maar. Ja. Ja, Dan praat ik voor die, maar... Ja, maar dat is nou casting, want dit soort depressies die er nou lezen, die nou hoe komen, hij had er dan even lang te sudderen, maar hij komt vol. En dan is het de orde, maar is natuurlijk volle beter te beginnen wanneer die komt. Want als je op een een beslissing neemt, dan zitten er nog 12 uren tussen, misschien wel meer. En dan kan er sapvolle oors gebeuren. Ja. Dan komt ze zelf iets. Maar dan kun je alsnog alles om 10 uur. Als je zegt van we zielen om 10 uur. Ja, toch? Alles kind. Ja, ik wil het zo graag. Nee, snap ja, dat je? snap ik. Maar je moet op een gegeven moment een rail wijzen. Er zit ik nog een organisatie achter. Ja, en dat wist Toon beter als mij. En er moet van alles geregeld worden. Er moet van alles het wetter op. Er moet van alles het wetter aan. Het bleef gewoon een sneu verhaal. Nou, zei Johannes Meter, snijs. Snijs? Oh, nou, dan weet ik al zeker dat er natuurlijk een aantal mensen binnen die toch horen dingen daar net zielen willen. Nee. En dat begrijp ik wel. Voordat ik gewoon, ik weet nou ook alweer discussies van omdat het teams die helft die, ik alweer size, dikke size commercieel. En dat je misschien ook man die 2 keer zielen kennen. Ja, zo blow je natuurlijk gewoon ook. Dat is gewoon, nee. Dat het is moeilijk. in de reglementen een regel dat er op snijs nooit zield wordt. Nee.
Dat stiert wel. En dan mag je net omkomen. Je kan net samen even een reglement verrooien. Nee. Dan verga je het reglement maar snel maken. Maar als je unaniem wijze zoen, dan zoen je dat nog steeds kennen. Maar dat is dus net zo. Dat reed je net op, denk ik. Nee, dat red je net op. Nou man, het waait en woeit hier omheen, maar wij moeten het even hoe de aankomende weken hebben. En hoe de spanning in het klassement, want wat zit er dicht bij elkaar? Ja, gigantisch. Ja. En er is denk ik hier een hele grote verrasser. En dat is Langwaard. Ja. Dat is, ja, dat kan je net betekenen vallen. Maar, Nee. Laten we het eerst even hebben over, want er zit twat zien tussen de nummer 1 en nummer 1 en nummer 3. En de nummer 4 zit er ook 6 punten achter Grauw. Heeft dit ooit samen meemaken dat het na je weken zat dicht bij elkaar zit op twat ziende? Ja, dat denk ik net vaak. Net Alle vaak. treien, een tiende punt ertussen. Nou ja, dat is helemaal uniek. En dan ik nog net eerst de traditionele. Nou ja, goed. Ja, nee, dat is ik zo. Dat de jouwere die hek al jaren heeft. En ik denk dat het nou aan Jenne wordt. Ja, Gerard is natuurlijk ook al jaren bezig. Vorig jaar weer de 4. En jouwere weer vorig jaar 5 loop. Dus nee, Tred van zichzelf. Tred. Dus ja, die jongens zitten er natuurlijk wat in aan. Die op dit moment even net meedogen dat we in Snits. Nou, Grauw kan net zeggen dat ze net meedogen, maar Snits is op dit moment wel even. Dat is, komen we dadelijk nog even op, want dat Langwaard verhaal, dat is toch bijzonder. Hè? Zie je een heel kwartetariering om mooi dat oude nieuwe scootjes steeds maar weer te varen. En no op nummer 3 en kans op kampioenschap. Hartstikke goed. Wielse meestal van tevoren zijn nou de oude, grote grienen, maar ze hadden gewoon heel goed pensioen. Dat skip wel kennelijk heel goed droeg, maar ze zielen ik heel goed. Hè? Elke keer hartstikke goede slagen. Maar ja, dat mag van Juster, ik zit van Gerhard. Ja. Dus wat elke keer, er weer wat kritiek, ik hier wat kritiek had op nano-coating, moet dat nog al keer. Maar wat wordt er goed zielt. Ja. En dat is super. Juster die slaagt als eerste naar die boppetonnen uit een hoeken bij dat iedereen. Maar ze had jongen. Ja, het liep alsof hij bij de laatste lag. En hij komt als eerste om het om. Ze had jongen, daar lag de wien en ze tippelen er zijn. Ja. Nou ja, wie geweldig. Is het niveau heeg? Onvoorstelbaar heeg. Of verievelt dat? Ja, dat is moeilijk te zeggen natuurlijk. Die jongens, iedereen is heel betijd bezig. En dat ik gewoon, elke een is wel in april aan de gang om dat schip zo optimaal mogelijk te krijgen. En de teambuilding en al die dingen meer, dat is een heel duur woord, maar dat ik gewoon, het is wel zo, dan moet het hele spultje maar goed wezen. Ja. En als dat zo is, dan komt het ook heel vier. En dan hoest ik net alle dagen aan eerste wezen. Maar als het nou juist er is zo'n wisseling. De jongens van Ljouw, die ben jij Juster, wie ze Tred. En Juster, nou ja oké, ze waren net leest, maar ik bedoel, en die wisseling heen en weer, dat gaat zo verschillend mal. Dat ben een peer die heel constant binnen, maar net zo volle. Het is prachtig om te zien, Juster ik, het is schitterend om te zien. Nou ja, het is net één foutje permitteren. Nee, niks, helemaal niks. Piet, komt dit goed? Dat zit nog, toch? Oh ja, ik zit nog. Maar je kan je geen fout permitteren. Die tweede week, dat wordt natuurlijk ongelooflijk spannend. Ian wijst het al even hoe het is Snits, Douwe Visser. Dat valt af. Ja, Douwe is van Schumacher verloren. En het is toch denk ik correct weer even een oorzaak. Ja. Dat leidt zeker van. Dat invloed? Nou ja, dat kan wel invloed hebben natuurlijk. Ja. Je hebt een bepaald systeem in Holle. En daar werd er natuurlijk een gigantisch vier al in is. En dan kom je bij een oor. En dan moet het al even weer op zijn plak vallen. Ja. Dan van de weekend weer trouwens ik nog die fout. Ja. Nou ja, die fout, ik weet het. Dat wordt natuurlijk, ik mocht er heel dichtbij wezen. En Douwe hier het ongeluk dat er als eerste steeds maar naar die tonnen gaat. Ja. Maar er is nou een peer die gegarandeerd dat die van online heen, dan heen zich verkeerd hetzelfde ding. Ja. En dan zit het je net mooi. Nee, het zit je hartstikke zien. Ja, voor het klassement wel leuk trouwens. Voor Douwe net. Maar dat is toch wel grappig om te zien hoe het nou die hele vloot zo dicht bij elkaar zit. Ja, het is prachtig. Er zijn wel verschillende winnaars. Ja, klopt. Elke dag haast weer een oren winnaar. Ja. Nou, dat is uniek en dan blikt elke keer hoe je uit de start komt, dat haast voor de rest van de wedstrijd bepalend is. Ja. Dat wie juist net zo trouwens. Nee, toch? nee. Dat kan ik wel een beetje door de wind, denk ik. Ja, juist, en je wordt goed voor de wind. Ja, dan komt dat hele scherm van Skippen achter jou. Ja, dan kan je net zien verdedigen. Haast net. Nee. Is er nou hier bij VMC, nou ja, als we nou Jilt erop zetten, dan wordt hij het toch wel gewoon? Nou, die Jilt zet ik op Jouweren. Op Jouweren? Ja, ik denk het wel. Want? Ja, ik weet het. Die jongens, ik vind het gewoon zoals Juster ik vind ze perfect ziel.
Dat ik gewoon, ja, en dat is oké, je maakt wat geluk, hè, misschien ik wel, maar je kent van tevoren nooit zezen. Nee. Maar dat is dat ik zei, ja, had ik me heel erg op zetten zo, dan dik het op 30 jaar. Omdat ik het gevoel heb dat in de vloot echt wel een tocht wordt dat Jenne wordt gewoon. Nou, daar ben ik wel voor. En dat is ja, dat komt van Jenne wordt. Ja, dat komt ik. Ja, nee, maar het werkelijk zo goed ziet dat dus straks in dat niveau zei, nou dat is absoluut hogeschool. Zo gefocust. Ja, en vooral de slagen. Zat ook in die slagen. En dat is, dat verneem je elke keer. Weer verstandige keuzes. En dan denken wij als boetenstener aan de kant van hoe kunnen ze dat nou doen? En dan komt het toch goed. En dan leidt hij de win. Ja. Spietig dat Haans geen scootje heeft nou, Piet? Ja, maar ik heb me vermakken. Want wat opvalt, en dat wil ik zijn, dat ze al die tegen bij elkaar zitten, maar dat zijn wat orenskippen binnen. Orenskippers die nou bovenaan in het klassement zitten. Dat toch het spannend wordt. Naarmate de dagen mooi nog meer wien, maar er nog komen. Ja, en ik al hier nog rondwetten, dus ik heb nog een heel prot bij. Heel leuk worden. Nou, we hier toe de Douwe Visser, dat het dit hier wat afvalt. Je weet er vanzelfs net hoe het zo'n tweede week vriend. Maar in het rand van zondag hier SKS-kiernis zorgen wij bij een aantal families. We hebben er al 2 aan en nu is de familie Visser ombaar. 9, 10, 11, 12, 13. We zijn hier in Haas, want ja, wij willen Joert optrekken aan de vissers in de scootjesschilderij. En ja, je weet dat Douwe Snits en Douwe Grauw, die gaan geweldige strijd leveren, Douwe jaren. Maar wij gaan nu naar Albert van Omke Klaas. Hij die was visserman in Staven. En die andere jongens die zijn allemaal op scootje geboren, hoor, die neven van mij. Ja. Maar wij dus niet, wij wonen er wel. En ik ben ook. Ik ben dus in 62 ben ik eigenlijk begonnen toen te scootjes schilderen. Die vissers hebben wel altijd zilt natuurlijk. Ja, we zien ons voorouders ook natuurlijk. Hè, maar de paken van ons heiden, die zou maar zeggen. Dat was een Klaas ook. Die zeilde die had het schip, dat liet Schoudem. En die mocht op een gegeven moment niet meer meedoen wegens meerdere bekwaamheid. Oh, dan hier het er vaak boem. Ja, dat stond ook op de adviezen. Ja. Maar toen waren er. Maar dat is ook een periode geweest, denk ik, dat weet ik haast wel zeker, dat er dus eigenlijk geen echt vissers aan het roer stonden. Nee. Maar nou zo, hè, al deze vissers komen bij elkaar op een scootje. En dan vervolgens komt er uit dat de vissers, 3 vissers aan het Helmhout en die strijden chillkoor om een titel. Dat is, ja, het is apart. En ze maken elkaar er niet hoor. Nee, beslist niet. Nee. En dat wordt dan wel eens even gezegd nou, tussen neus en lip en deur van, ja, ze zouden elkaar de hand wel eens even boven het hoofd houden. Nou, ik durf de hand hard wel in het vuur te steken dat de man ook wel zoveel bent dat ze er echt van wegkrijgen en dat ze dat ook nemen. In hoeverre ben je een familie? Ja, wel close denk ik wel, dat wel. Niet dat we naar elkaar er altijd opzoeken, maar er is nooit wat onderling. Nee, dat een rustig. Nou, dat zei ik, ja, dat is gewoon zo. Ja. Dan ben je ruziezoekers, dat zou maar zeggen. Als je nou zo naar Douwe Snits en Douwe Grauw, waar hoop je dan dat wint? Oh, nee, daar heb ik geen voorkeur. Nee, maar het wordt niet altijd sneekblezen natuurlijk. Het moet ook even wisselen. Hè? Nou ja, maar Grauw weer maar ik denk dat we hebben nou de 2 Douwes, maar die kleine Albert van de Lemmer, die moest ook niet uitvlagen hoor. Ja man. Ja, mooi hè. Een heel even. Maar dat die meerdere bekwaamheid, dat is te hopen dat we dat van de ADR niet zeggen van de visjes, want het wordt angst hè. Ja, ze zijn nou de oorhaan hè. Dat nou, dit waren boos op met die man. Ja. 62. Dit is dezelfde ploegje denk ik dat wat op die foto staat, een beetje.
Ja, dat is prachtig, al dat oude materiaal. Dit keer hoe de familie Visser. Intussen liep het wel dat je heel iets roeziger wordt. De studio stiet nog net op Hiestwatten. Ja, Safir is nog net, maar het gaat je behoorlijk heen en weer. Dus wij gaan gewoon lekker terug. Het is ik wel smoek, toch? Ja, zeker. Saai in zo'n studiootje. Die familie Visser, Pieter en Agen, dat wordt zijn ze weer beskieren. Ja. Ja, dat is ik zo. Douwe is, ik ken, ja, kennen. Douwe ken ik wat beter als Orde Douwe van Grauw. En er wordt een praatje met Douwe. Ja, dat denk ik gewoon heel beskierd man. Ja. En ik zeg, ja, dat is Douwe van Grauw ik, maar Douwe van Snits ik. Gewoon een vakman. Dat is gewoon, ja, dat is fantastisch. Ja. In het Scootjemuseum hingen er zaken van de Vissers? Ja, eigenlijk van alle familie wel. Waarvan nou, de brouwers een hele kast inrichten. Van de meters hebben we een meterkast. En daar zit geen stoppen in, maar daar zit en Lodewijk en Sita had destijds alle prijzen, alle bekers en zo. Maar het oude materiaal, ja, dat is... Ja, want hij staat mijn naam, van alles zelfs? Nou, nee, net alles, maar... Van alles? We kunnen elkaar haast net meer verstaan. 70 hier SKS, dan gaan we om naar de tijd onder oren van katoen tuig. Ja. En dan hier is dat mooie bruine tuig. Dus zei pas van, ja, het is nou al een standaard, een bruin grutzeil en een witte fok. Maar vroeger waren er direct twee witte zeilen. Skippen wie grutskop zijn mooie witte katoen zeil. Ja. Maar dat kon je net wit houden, dus we taand. En als ik het nou iepenteer, dan kan je zien. Het is leg maar even naar de camera. Ik weet net welke camera pak ik in. Nou, maar ja. Van binnen is het gewoon wit. Ja, dus in het museum hebben we nog zo'n grote taantonnen. En ik weet vroeger dat Jeen Zwaga in Jennewatik, als het zeil taand worden moest, nou dan betiet erbij en de gleunhiet, jongens van tevoren al opstoken. En dan werd het heel secuur werk. Want wij komt nog even wat extra. Je moet nog een putshiet wetter in een broek gaan. Nou, dat soort dingen. Wij stonden bij huisdoel. Maar dat is zo belangrijk. Zeiltanen. Ja, zeiltanen. Ja. Wat is er meer mee jagen? Nou ja, de blokken. Sint-Wurg, wij gaan alle blokken bij mijn kunststof skieven en vaak mijn roestenstaal beslag. Maar de skieven in die oude blokken, ja, dat is al haast opfrettend door de houtwerms. Maar de blokken... Waar komt deze waai eigenlijk? Is dat zo? Ik denk komt die van een SKS-koetje? Ja, ik denk het wel. Van de poep. Want Lambert Wester die kwam toen eens een keer met een hele kist vol blokken en spul van de poep. En dat had Jeren bij hem staan. Hij zei, nou moet je hem dat maar in het museum hebben. Ja, maar die skieven, dat zijn pokhouten skieven. En hoe oud ik ben, dat rolt het altijd nog krekse soepel. Ja. Dus dat vind ik soms nog mooier als kunststof. Ja, dat kan ik me helemaal voorstellen. En nog meer, Sjoerd? Nou ja, elk weet dat er raban om een mes zitten en dat het zeil omheen gaat en dan rol je die klootjes mooi om een mest. Nou, daar komt dat bekende spreekwoord, oh ja, de kloten voor het blok. Maar de kloten voor het blok. Maar dat er dan een half maandje. En dat zit in de onderste trui, onderste fjouwe raban. Hè? Ja. En daar rent de trieën doorheen en dan kan je de hals omheen loeken. Dus voor de wind, dan kan je de hals erin en dan rolt het dat mooi bij de mast omheen. En dan kan de stuurman, die kan er onder trosjen. Of romme wien, kan trouw dat gat nog aardig wat wien in de fok blazen. Ja. En dan haast het. Nou, dat zijn zulke mooie dingen. Ja. En dat is al je te zien in het Scootjemuseum. Ja. Nou, en wat is het laatste? Het laatste dacht ik nog even. In Sint-Wurg gaan we mooie koperen leuvers, maar dit is nog zo'n mooie oude hek. Maar het liek, het voorliek, het achterliek, het onderliek, dat is het touw wat om het zeil heen naaid is. Ja. En dat is hartstikke sterk, maar als er echt een dikke storm komt zoals nou, dan slacht dat zeil. Dan slacht het zeil uit te lieken, dan gaat het stiksel kapot. En elk kent het spreekwoord. Ik ben uit te lieken. Ik ben uit te lieken. En één die net begreep dit ding, hij komt tussen de dode mensen weg. Ja. Nee, uit te lieken, dan is het zeil goed kapot. Nou, een paar dingetjes even van het museum. Prachtige verhaal. Uit het Scootjemuseum van Jennewaard. En dat in elke keer in de openingstijden dat vergt via internet googelen en je vindt het Scootjemuseum in Jennewaard. Er waard net zieltjoet, maar de quiz, die gaat al die terug. Ik ook het zielen op Starum net terug, de Scootje quiz wol vanzelfs. En Jood vinden we Wietse Corbij.
Goeiemorgen, man. Goedemorgen. Wat zit hier meer mooi. Ja, een mooi plakje. Mooi plakje. En wij zitten een quizkandidaat. En toen liekes me wel tegengeschikt. Ik wat ik heb ken. Volg je hem dat scootjeszien nou helemaal? Nee, eigenlijk niet helemaal, maar... Kom wel een beetje bier drinken, zo een beetje. En hoe ben je hem hier? Oh, maar deze boot. Wow. Ik heb wel even een afwasken worden, man. Ja, weet ik. Maar daar ben je vrouwen voor, hè? En die hebben het mooi. Die hebben het mooi. Nou, wat zult je Wietse? Ja. Hoe ze het erop brengt? Zult je inderdaad. 3 vragen, een knoop en een prognose. Best. Vraag 1. De skipper van de Zuidwesthoeken, Auke de Groot, sprong verliezen hier van Lulkens op een oorscootje. Maar op welk scootje? Je hebt flauw idee. Dat is net goed. Oh, Neem maar in. van Dracht. Oh. Vraag 2. Eldert Meter is adviseur op het scootje van de Zuidwesthoeken. Maar hij had ik skipper West op hokkerscootje. Grauw? Oh. Het weer Huzum. Vraag 3. Er is nog hoop. Tussen 1997 en 2009 hier Huzum ek een Lodewijk Meter als skipper. Hij eindigde meestentijds op het laatste plak. Wat wie zijn bijnaam? Ik zei, nou, mijn compagnon. Ben je er al aan tegen of zo? Reden aan tegen? Nee, dat ken ik. Lodewijk. Meter. Lodewijk de... 14e. Nou, heel puntje zoek, zei ze. Nou, ik Ja, zeg de dan hele komt- punt. Hele punt? Ja. Is het net maar mies? Nee, ik ben net maar niet eens. Dan geven we nou voor de knoop. Ben je graag? Goedemorgen. Goedemorgen. Oh, dan bak je koffieshop op. Bouke, wat hebben we Joet? Oh, we hebben de trompetsteek of de touw in kwartsteek. Het is dus om een touw kwarten te maken in lengte. Ja, dus luister. Zo. Samen. En dit is de touw in kwartsteek. Ja, dus deze lengte kwart zien in het tros. Ja? Wietse, zet hem op. Is je klaar voor? Nee. Start! Stop de tijd. Het begin weer wel goed, maar het is, het is geen inkwartsteek, het is geen trompetsteek. Dan 0 punten. Maar Wietse, niks doen aan. Want dan moet je nog een prognose doen. En dat kan net voor Joet, maar wel Nee. voor Mandy. Ik denk dat Snits op zich wel een goede comeback maakt. Want ja, die moet als een keer presteren. Dus ik zeg Snits eerst. Dat is En, genoeg. Dat niet. Alleen nog nummer 1. Oh, nou, Wat makkelijk, hè? als dat dan is, dan zeg ik Zuidwesthoek eerst. Ja, het is toch wel wat. Nou ja, Zuidwesthoeken, we weten dat nog net vanzelfs. Dus dat is Mandy al wacht. En er komt dus ik nog neer op het scherm te staan. Want stel die voor dat hij de prognose wel goed had, Wietse. Dan kan er nog een kop komen. Maar nou is het Ebel nog. Het roest nog heel iets meer. Piet, hoe lang gaat het ook terug? Ja, het is zo'n 2-3 uur voor je kinderen. En dan is ik voort. Dat is mijn simmers door het algemeen wat platter. Maar bij wel stevig, ja. We moeten het ook even hoe de komende dagen hebben. Ja. Want Mandy en Tizi, dan maken we wetten zien. Ja. En ik ben dan zo'n windgoeroe-fan. En ik ben net fleurig. Nou, weet ik net. Het is krijgt 4-6 denk ik op Manje. En dat is op Tizi. Dan komt de zon in de buurt, maar dat zal vooral niet watergebied zijn. En zit natuurlijk bij wat zijn. Zit wat meer de provincie. Dus ik ben nog net ongerust. Nee. Pieter, 4-6 bij wat zijn? Ja, dat is wien genoeg. Ja, maar kind dat? Is dat te dwaan? Ja, dat ik maar krijg wat omstandigheden ben. Wordt het buiig of is het een constante? Is het, Ja, het is natuurlijk maar het probleem dat de man die kant zit, hè. En dus dat zet Tizi dan even terug. En ik denk dat man wat buig is met Tizi, ik betieden wierd, ja. Ja, wat is die buiig? Ja, ik ben nog net steeds van hoera, maar ik denk, ja, dan hoop bij mezelf van, Ja, dat was nog net echt uitspraak te dwaan. Nee, maar dat het is natuurlijk nog Ja, wel dat dat is. ik dacht geen uitspraak dat de tijd bepaalt of het kind of net. Nee. En dit skip is beter dan mij. Baasje en Toontje binnen wel 2 prima dagen. Dan eerst
richting de trein, 4 uur, misschien nog een 5 erbij op aan zitten. Dan is die Mark weer, hè? Ja. En dan, hij heeft er net zoveel les van. Daar heeft er minder les van dan Starum. Wat is dat bij Starum? Ja, dus daarom zit Nou ja, dit- nou zit kids dit hebben op ze net, maar bij Starum lijkt het wel als dat het jeder alles wat is bij de Lemmer. Ja, bij Lemmer zit gewoon erbij te zien. Ja, hè. Dan hij zit heeft er een les beetje- van. Sinds ik maar de golf, hier voor Starum, als er harde wind komt. En zulke dikke golven, als je harde wind, dat zei ik, de kerstje in reven. Maar komst er maar dat scootje op een golf en hij tilt de kont omheen, haast het roer in de lucht en de kerst En net ja, weer niks meer te sturen. zeggen. En in de baai van Lemmer, en daar ken ik wel golven staan, maar dan haast toch meer beschutting van de zeg maar Noordoostpolder en de andere kant. Dus nee, maar die dikke baan, nou, daar wil ik net graag op zien. Nee, daar wil ik net graag op zien. Nee. Man, tegen dank voor de komst hierheen. En we zeggen het wel, man, die en die is die Piet. Ja. Ja, want wat er gebeurt, wij binden vanzelfs man die gewoon werkt, maar het scootje snel bij wat zijn. En hier is altijd een frisse wind. Ontmanding.